In 2005 gaf de toenmalige directeur van de Nederlandse Bank, Henk Brouwer, toe dat bij de invoering van de euro op 1 januari 1999 onze gulden was ondergewaardeerd. Vanaf die datum werd de euro als boekhoudkundige chirale valuta ingevoerd. Op 1 januari 2002 werd de euro volledig ingevoerd, ook als contant geld. Met andere woorden, onze Nederlandse gulden is te goedkoop ingeruild voor de euro. Welke gevolgen dat had en nu nog heeft, zie je in deze video. Mijn naam is Harold. Welkom bij Terug naar de Basis. In 1998 wist de toenmalige regering van Wim Kok en minister van Financiën Gerrit Salom dat de Nederlandse gulden 13% lager werd beoordeeld en ingeruild voor de euro. De wisselkoers werd 1 euro voor 2 gulden 20,0371 in Nederlandse gulden en dat had moeten zijn 1 euro voor 1 gulden 94 Nederlandse gulden. Een verschil van zo'n 25 guldencent. De Nederlandse gulden was destijds gekoppeld aan de Duitse mark, wat ook een wereldmunt was, stabiel en sterk. Onze Nederlandse gulden bleek echter nog sterker te zijn dan de Duitse mark. Om Duitsland, de grootste handelspartner, geen gezichtsverlies te laten lijden, besloten de regeringspartijen van PvdA, VVD en D66 om een lagere waarde te accepteren dan de Nederlandse gulden eigenlijk echt waard was. Mees Pierson heeft hier later onderzoek naar gedaan en heeft dit scenario bevestigd. De regering wist hiervan. Aan dit onderzoek is doelbewust geen ruchtbaarheid gegeven onder druk van de Nederlandse regering. Oud-minister van Financiën Gerrit Salom ontkent nu in alle toonaarden. Deze beslissing heeft de Nederlandse samenleving tot nu meer dan honderden miljarden euro's gekost en gaat nog veel meer kosten. PvdA, VVD en D66 hebben dus doelbewust de Nederlandse gulden te goedkoop weggegeven, waarmee wij bij de invoering van de euro direct met een inflatie werden geconfronteerd van 13%, bovenop de 3,2% inflatie die er normaal al was. Het was dus geen wonder dat bij de invoering van de euro in Nederland alles in een sneltreintempo duurder werd. Intussen heeft dit Nederland en haar bevolking tot nu toe honderden miljarden euro's gekost. Vind je dit een interessante video? Geef het dan een duimpje omhoog en abonneer je op dit kanaal. En respectvolle reacties worden enorm gewaardeerd. Komen we nu dus al 20 jaar lang jaarlijks 13% tekort? Daar zijn de meningen over verdeeld. Er zijn economen die aangeven dat door de lagere wisselkoers Nederland in de loop der tijd een gunstigere concurrentiepositie heeft verworven, omdat goederen uit Nederland bij export goedkoper zouden zijn. Dat is een theorie die ik zelf niet ondersteun, want dit geldt alleen voor bedrijven die exporteren, niet voor bedrijven die importeren en niet voor de Nederlandse bevolking. Andere economen geven aan dat het gat juist alleen maar groter wordt. Het is nog maar de vraag of onze export zoveel groter is geworden door deze te goedkope inruil van de Nederlandse gulden. En of onze export toch niet wel was gegroeid naar dit niveau als de Nederlandse gulden tegen de juiste koers was ingeruild. Export en import is van veel factoren afhankelijk.
Nederland deed het namelijk economisch al heel goed met de ijzersterke Nederlandse gulden voor 1999. Ik ga terug naar de basis. Bij de invoering van de euro kregen we 13% te weinig. Als ik op 1 januari 1999 13% tekort kom en dat wordt niet aangevuld, dan kom ik die 13% op 1 januari 2000 nog steeds tekort. En in 2001, 2002, 2003 enzovoort enzovoort. Op 1 januari 2023 komen we die 13% nog steeds tekort, jaar op jaar. Sterker nog, volgens mijn redenering komen we steeds meer tekort door misgelopen rente- en koerswijzigingen. Ik denk dus ook dat het gat alleen maar groter wordt. Wetend dat de regering van VVD, PvdA en D66 dit destijds bewust heeft gedaan, moeten de politici die deze enorme blunder doelbewust hebben veroorzaakt, nu ter verantwoording worden geroepen door middel van een parlementaire enquête? Of worden berecht door een rechtbank of tribunaal en worden gestraft voor hun daden? Moet Nederland nog lid blijven van de Europese Monetaire Unie? Of uit de euro stappen en een koers gaan varen zoals Denemarken en Zweden? Of moeten we juist blijven doorgaan? Laat een reactie achter met jouw mening. Ik vind dat dit verhaal meer aandacht nodig heeft. Dit mag niet onder het tapijt geschoven blijven. Want dit heeft invloed gehad op alle Nederlanders in de afgelopen 24 jaar en blijft voorlopig nog invloed hebben in de toekomst. Dit is geen klein dingetje, dit is enorm. Wil je meer weten over dit onderwerp? Bekijk dan ook het interview met André ten Dam op het YouTube kanaal van Holland Gold. Een link naar deze video vind je hieronder in de beschrijving van deze video. Wil je nog een interessante video van mij zien? Klik dan even op deze. Het is fijn als je deze video deelt met vrienden en familie. Hopelijk tot een volgende keer. Houdoe.